Auto is op 100 meter van het startpunt. Start gevallen. Rustige start voor Blushing Renka. Een hele snelle start aan de relingzijde voor de favoriet. Blushing Renka gaat nu van de benen. Blushing Renka maakt een korte galopade van start af. En de leiding wordt genomen door Elliot River. Maar die krijgt aan de buitenzijde nu een aanval. En wordt ook gepasseerd door Colonel Newport. Maar Colonel Newport komt er voor de bocht net niet helemaal langs. Colonel Newport wordt opgevangen door Elliot River. En zo gaat het heel hard die eerste bocht hoor. Colonel Newport aan de buitenkant, Elliot River laat nu gaan en Colonel Newport wordt de leider en zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. De eerste twee zijn daar al, de rest komt nu ook en het is Colonel Newport die leidt. Elliot River op plaats 2 en daarachter op plaats 3 volgt dan Jos Oorthuizen met Bivino AMC. Zo gaan de paarden voor de tribune langs, daar komt Elliot River weer terug aan de buitenzijde, wil de leiding hernemen, mag dat ook van Eelke Kruis en nu ligt de favoriet weer vooraan. Elliot River, Colonel Newport, daarachter Bivino AMC, de vierde plaats volgt Classic Dream, vijfde is Elma Alki, het eerste paard aan de buitenkant is dan Aquarel, inmiddels ook weer aangesloten aan de start van het veld is Blushing Renka en aan zijn binnenkant daarna sloopt Discovery's Wish en zo gaan de paarden de rechte bocht in. We hebben nog iets minder dan een kilometer te gaan. Elliot River vooraan. Daarachter volgt Colonel Newport. Dan Bivino AMC. Daarachter gaat u naar het tweede spoor Classic Dream. En die opent de aanval. Tempo ligt laag. En dat is een mooi moment om te gaan, denkt Ruud Pols. Maar als we hem zien komen, zal het tempo ongetwijfeld weer omhoog gaan. En dat is nu het geval. Elliot River versnelt. Daarachter op plaats 2 Classic Dream. Daarachter gaan de proppen er nu uit bij Colonel Newport. Die reageert daar onmiddellijk op. Pakt gelijk die rug van Danny Brouwer weer vast. In de figuurlijke zin gelukkig. En daarachter op de vierde plaats Bivino AMC, dan Aquarel, dan Blushing Renka, dan Elma Alki en dan Discovery's Wish. Zo gaan ze de 500 meter paal nu voorbij. En aan de leiding gaat nog altijd Elliot River. Elliot River gaat als eerste de laatste bocht in. Classic Dream ligt tweede. Colonel Newport derde. Daar gaat door het derde spoor heen Blushing Renka. Na die startgalopade loopt hij geweldig. Ligt nu al op een gedeelde derde plaats. En inmiddels zijn we halverwege de laatste bocht. Elliot River aan de buitenzijde daarnaast Classic Dream. En door het derde spoor komt Blushing Renka nog een keer. Helemaal aan de buitenzijde. En er komt ook Discovery's Wish. Komt een mooie aankomst. Aan de relingzijde is het Elliot River. Die heeft nog altijd een lengte. Het blijft een lengte voorlopig. Elliot River maar staat wel een beetje onder druk. Aan de Elliot River aan de binnenkant probeert Colonel Newport. En die gaat naar plaats 2. Elliot River, Colonel Newport. Daar blijft het ook bij. Elliot River wint voor Colonel Newport. Plaats 3 is voor Classic Dream. En vierde kon aan de binnenzijde nog wel eens geweest zijn. Jos Oorthuizen met Bivino AMC. Maar voor plaats 4 scheelt het weinig. Winnaars officieel, dames en heren, dat is geworden 1 Elliot River met Danny Brouwer. De winnende tijd 1.18.2. 1.18.2 voor deze Elliot River. En terwijl we een foto gaan maken, dan vertel ik u alvast dat Elliot River een fokproduct is van Incredible Crafts uit Tennessee River. Gefokt door Aad van Schier, mevrouw Jongeneel, inmiddels eigendom van Thomas Hoebers stal TomTom. Getraind door Bas Krebels, maar vooral voor de Riverpaarden. We hadden vandaag al Farah Diba River, we hadden Eagle River en nu ook Elliot River als winnaars. Dus voor meneer Van Schie en mevrouw Jongeneel is het een geweldige dag hier in Groningen. En het begint ook spontaan hier de zon te schijnen. Succes met Elliot River. Laat u dan maar een mooi en zonnig applaus horen voor de winnaars van deze Stadsbeheer Groningenprijs. En voor Thomas Hoeber is er dus een schep als winnaar.